Archeologen die sinds 2021 bezig zijn met opgravingen op Jodensavanna hebben al meer dan 10.000 artefacten aangetroffen. Archeoloog Sushmita Ganesh vertelt dat deze artefacten niet alleen een verhaal vertellen over de Surinaamse geschiedenis en haar erfgoed, maar specifiek ook het verhaal van een Joodse familie op Jodensavanna, namelijk familie de Mesa. Jodensavanna was ooit het centrum van de grootste Joodse plantagegemeenschap van het Amerikaanse continent. Deze agrarische nederzetting werd gesticht door de Portugese Joden die rond 1666 naar Suriname kwamen. De plaats ligt in het district Para bij de Cassipora Creek, een zijtak van de Suriname rivier. Na het vertrek van de planters aan het einde van de 18e eeuw raakte Jodensavanna gaandeweg in verval. Archeologen zijn sinds 2020 bezig met de opgraving van het huis van familie de Mesa op Jodensavanna. Ganesh zegt dat de opgraving van dit huis het grootste project tot nu toe is op de erfgoedsite. Sinds de opgravingen zijn begonnen, zijn er meer dan 10.000 artefacten aangetroffen, onder andere glasscherven, spijkers, kleipijpen, munten, kralen, aardewerkscherven en historische scherven. De archeoloog geeft aan dat deze artefacten een link hebben met de familie die er heeft gewoond. Uit archiefmateriaal was eruit gekomen of hadden we kunnen concluderen dat het huis hier, feature 1, huis de Mesa, dat ligt aan de overkant van de synagoge, toebehoorde aan familie de Mesa. En zoals ik al zei, een van de doelen van die opgraving was dus om de bewonings- en architecturele geschiedenis van de feature vast te leggen. En we hebben inderdaad artefacten gevonden die aangeven dat dit huis toebehoorde aan familie de Mesa. We hebben keramiekschuiven gevonden met initialen en die initialen zijn SHDM. Volgens archiefonderzoek staat SHDM voor Samuel Hanania de Mesa. Dus dat bevestigt dat die feature hier, dat huis de Mesa, toebehoorde aan familie de Mesa. In dit geval Samuel Hanania de Mesa. Ganesh zegt op basis van de artefacten en archiefonderzoek dat het duidelijk is dat Samuel Hanania de Mesa en zijn vrouw nobele mensen waren. Ze hadden een hele belangrijke positie binnen de Joodse gemeenschap en binnen Jodensavanna. En dat kunnen we ook bevestigen met de bijzondere vondsten die we hier hebben gevonden. Bijvoorbeeld Chinees porselein met hele mooie decoratiestijlen. Ook kralen, ook de munten, maar ook glasscherven waarop hun initialen staan. Vanaf de jaren 1970 is er na het verval van Jodensavanna een begin gemaakt met het schoonmaken en toegankelijk maken van deze bijzondere plaats. Ook wordt nog steeds wetenschappelijk onderzoek uitgevoerd. Stichting Jodensavanna houdt zich tegenwoordig bezig met het onderhoud. Een bezoekerscentrum biedt bezoekers de mogelijkheid meer te leren over de geschiedenis van Jodensavanna.